Manje wie de start van het project De Woorden op elkaar troch cultuur. Atsje Lettinga en Marcel Smit trapen het project te jaren al in de Westereen. En het doel? Verhalen over de woorden opheljen. Maar waarom is dat zo wichtig? Ik denk dat de Wouden een heel mooi gebied is en ik hele mooie mensen die je weet. En ik zou het heel fijn vinden als mensen uit de Wouden hun verhaal vertellen, zodat we daar cultuur van maken kunnen. En ik mensen boeten de Wouden zien laten hoe mooi het hier is, maar ik wat voor bijzondere mensen dat je weet, maar ik wat voor bijzondere verhalen dat die mensen gaan. We willen de mensen in beweging krijgen om haar verhaal te delen, zodat we er iets mee kennen en zodat we de woorden hier steeds maar nog beter op elkaar zetten kunnen. Er zijn heel soort nieuwsgierige verhalen, wat ik voor boetenstanders heel leuk is om te lezen. En die bijzondere verhalen kwam het duo in het eerste dorp van de dij al zien. Ze kreeg weer een heel mooi verhaal dat die meneer vertelde van mijn vrouw woe vroeger eigenlijk net naar de Wouden ta. Want ze hier het idee dat er alleen maar boeven winnen en dat het er eng wie en dat het messen stekkers en zo wat. Dus dat weer heel bijzonder van welk image, ik weet net een Fries wat ervoor, maar had eigenlijk de Wouden van mensen die je net winnen. En ze kreeg weer een heel mooi verhaal van een mevrouw die zei: ik win hier al 52 jaar en toch viel ik me net woordvrouw. Nou, dat is echt interessant om te weten van hoe kan dat? Waar komt dat bij? Hoe kan het als die nog net verboen vielst? Alle verhalen zullen uiteindelijk op de Bonte Joen in september deeld worden. In 2024 zal het project eindigen. Maar waar mij is nog onbekend. Sowieso die Bonte Jonne, dan vanuit de Bonte Jonne maken ze wel al niet van een kwartier, 20 minuten voorstellingen of festjes. En dat is dan in december. Dan gaan we in december volgend jaar worden dat 10 voorstellingen. Of, maar krijgt wat de meesten maar komen. Of kunstenaarsprojecten. En alles daarvan maken we in een grutstuk. En hoe dat eruit ziet, ja, dat hing er van af wat de meesten ons vertellen. Want wij gaan het net bedenken.